Heid, kom! Nou, net zo stressen, André. Ik wil nooit verliezen. Deze latte macchiato had geduld nodig. Nou. Ja, oké. Ja, bist nou klaar? Nou, zo. Zo dan was nou dorst. Nou, zak het er terug. Wat ik helemaal een nieuwe meidje. Ja, die moet ze vlot zo kunnen wachten. Nou, wat? Ja, oh nee, jongen. Ja, ik nou. Wat is dit voor een verschrikkelijk onjochteleritis ding? Maar het moest dus wel mooi grieën. Deze beker wordt toch geen in ha? Maar de Sjen wil wij niet dagen. Ah, Gasterloon. Daar is dit een koffiefabriek. Oh nee, dat is jouw. Ja, Hè? dat is nou Oh, oké. klaar. Min. Min. Hé, ik had er zin in. Ja. Omkaaien. Hè? Wat had je nou in? Hé, wel lekker surft. Hi. Oh, oké. Ja, we binden. Ja, dat wij in het bos pinnen, dat is wat duidelijk. Maar per wij echt 4000 jaar, waarom in de tiert? Zucht dit. Hutjes. Oké. Ja. Mijn uitvinding is volle beter. En die van mij is echt mooier. Dat ziet er toch net uit. Nou, die beker lookt volle zeelen. Mijn beker is volle handiger. Koeien. Ah, goeie. Koeien. Ah, goeie. Je vindt mijn terechte beker volle beter als de beker van mijn boorman, toch? Sjoch. Nee, je vindt mijn stamvoetbeker toch beter. En mij is een betere uitvinder als mijn bofvrouw, toch? Of als je hem weten willen waar de beste uitvinder is, dan kennen we voor de jury wezen. Of net Heid. Ja, Nou, Bij jou je hem opdrachten en waarvan je hem twee die het beste maakt, benemen wij de beste uitvinder van de prehistorie. Nee, skierig. En kunnen we echt wat winnen? Ja, deze! winnen? Huh? ja, wij nog aan mij. Wat is de eerste opdracht? Bedenk allebei een ding waar als je mooi bewerken kist, zonder te hoeven in. Makkelijk, dit win ik met 2 vingers in de noos. Klaar! Ik ben eerst. Het gaat er net om wat het eerst is, maar wat het best is. Let zien die uitvinding van die. Ja, jouw uitvinding, lid Marchen. Oké. Doe kist erin bewegen zonder te rennen. Hè? En? Net goed. Nou, ik. Ja. Sjoch, prachtig toch? Ik neem dit een chill. Wat mag nou daar nou mee? Geduld. Hey daar, achter die! Mevrouw had gewoon. Stop! Nou, de allerbeslissende eindopdracht. Bedenk een ding bij mij als de vuur het langst bewaar je kerst. Had je hem dat voor jet? Hallo? Hallo? Ja. Klaar! Hè? Mevrouw, kom zo nog? Ja.
Priet! Priet! Ach, brrr. Bij alle goden, help mij, stier mij verziekt daar, bij de Ierde, het wetter. Breng jouw heilige vuur. Meid, begin met tellen. Oh, 1, 2, 3, 4. Dat wie een fjouwe tel, mevrouw. Nou, boerman, kom daar maar eens oer hinnen. Fjouwer tellen. Haha, een makje. Huh? Ja, nee, maar boerman. Ja, maar... Meid, begin met tellen. 1, 2, 3, Mijn hoes, we moeten het vuur stoppen. 6. Nee, we moeten zien wat dat langs de baan. 10. Oh, bij de vuurwoorden, mijn hoes, mijn speelnoot. Dat is min of fjouwe tellen. Ja, een mooie lange brandtier had deze uitvinding. Swing! Meneer had won. Ja! Jem sting de liek. Jem had beide woen. De trofeebeker is van Jem beide. Maar ik bol hem eerst. Doe hast net eerst een hoes om de beker in te zetten. En waar had te verzorgen dat ik geen hoes meer ha? Ik ha jocht op deze beker. Nee, ikke. Nee, ikke. Nee, ikke. Nee, ikke. Waarom ga je hem net te jaren in het huis van meneer Wenjen? Dan kan hij hem gezellig te jaren van de trofeebeker genieten. Dat jet wel goed. Laten we dat doen. Kom je om mij, mijn bosvrouw? Ja. Ken ik jou hoe zeker zien? Ben benieuwd. Huh? Geen door? Ja. Oh, nee. Dat hast wij mooi oplost, André. Zullen we weer om naar huis? Prima. Ik vind de beker daar wel mooi staan. Nee, hier. Nee, daar. Onderkant. Je zelfs aan de kant. Nee. Ja, waarom die beker? Ja. Oh.